mooie maquette van het dorp. En waarom? Nou, elk jaar maken we wat. En dat is begonnen denk ik in 1990, want het is een dode hoek hier in de winter. En dan moeten we er wat licht in hebben. En toen hebben we voor het eerst een grote etenstafel gemaakt. En het jaar erop willen we dan bedenken van, wat zullen we er nou eens eventjes in zetten? En tot afgelopen jaar hebben we plotseling bedacht om een maquette van het dorp te maken. En ik denk dat het heel erg geslaagd is. Een mooie winterse maquette, met de huisjes, allemaal gefotografeerd. In A3 opgeplakt op een stukje MDF en daarna uitgezaagd. Ik ben Gerrit Scheepstra en ik woon 30 jaar in dit dorp. En ik heb 29 jaar deze zaak gerund. En daar ben ik vorig jaar mee gestopt. Maar ik wil niet stoppen met het maken van een leuk iets voor het dorp in de vorm van deze maquette deze keer. Hier ga je ook wel even werk van horen. Ja, ik denk dat ik in november wel begonnen ben. En de voorbereiding is het meeste. Het maken van de huisjes is het meeste. De boompjes. Wat asfalt voor de wegen. Ach, dat gaat wat snel en grote platen. Maar ik heb altijd wel hulp. En met mijn kok heb ik het samen gemaakt deze keer. En dat doen we elk jaar. En we hebben ook wel eens een keer een mooie serre met 40 pinguïns gehad. Nou, dat is ook geweldig leuk. Want hoeveel jaar doe je dit al? Ik denk zo vanaf 1990. Ja, dus tel maar uit. Dat is al een keer of 20. Als ik hier op straat loop, dan wordt er gezegd van... nou Gerrit, de heeft mijn huisje er ook niet op zet. Maar ja, dat kan ook niet allemaal. Het nieuwe plan of zo, dat staat er niet op. Ik heb gewoon genomen wat in het oude dorpskom staat. En een klein beetje van het nieuwe gedeelte wat hierachter ligt... heb ik 2 huisjes als afsluitend genomen. Kijk, hier woont Hepke. Hepke woont hier en die droomt altijd van hele mooie auto's. Dus naast dat huis hebben we maar een mooie Lamborghini gezet, zie je wel? Nou, dat is leuk, want dat is zijn droom. En deze 3 Fiatjes, die zijn van Eddy. En die zijn ook op weg naar huis. Dat is het verhaal eigenlijk zo'n beetje. Het fleurt het dorp wat op. We hebben nog een scootje voor de wal liggen. Wat mooi verlicht is. De brug is weer verlicht met kerstdagen. En met oud en nieuw. Dus ik zou zeggen, te hen wens jullie een gelukkig nieuwjaar en mooie kerstdagen. Nou, zo'n zakje laten witje. Ja, maar. Ja? Ja? Ging het er? Ja. Volgens mij wel. Komt net naar 100 te wezen. Nou. Dreig klusje, man. Ja. Komt er gewoon. Maar hij doet niks. Nee, had hem wel eerst gehouden. Ja. Niet best. Dit is mak. Die had ik net een ding in de was. Dit is Adema's atleet en dit is de paken van Adema 190, de verneemde stamboekbollen. En hoe ben je hem hier omgekomen? Nou, deze wie in Wageningen, die hong daar in het Zodia-gebouw en die moest daar voort. Dat gebouw werd ontrommen en toen is door bemiddeling van professor politiek, het Jern Veen, die daar vroeger professor wie, die had dus de tip dat is een bol beschikbaar wie en toen hadden we hem ophellen. Dit is een flinke jongen ook, dit is je. Ja, dat is een grote jongen. Hij is heel zwier. Hij is zelfs in 1943 al opzetten. En toen hadden ze nog geen moderne technieken. Dus hij is heel wel aardig vol met gips zitten, schat ik in. En ja, ik is de one, ik moest zien, hij is haast een meter breed. Dus dit wie een forse bolle. Nou, ik weet het net ook om mooi vind. Hij maakt een mooie word, denk maar die onkleid en alles. Zo, hij hing het nou op ergens en het toont nog net, hè. Dus, en dan was ik net bord hier laat. Heel laat.
Je bedoelt, hij had een lelijke kop gekregen. Nou, Nou, weet ik dat. Maar, nou, een lelijke kop, nou, dat is een echte bollekop, maar te lelijk is hem ook net zeggen. je moet hem wat promoten, hè, in het museum. Jazeker. Ja, maar hier staat hier prachtig, hier hangt het je mooi. Daar heb ik ook niks voor zitten, dat is de prachtige plak. Ja, nooit zo best hoor. Dat is wel bijzonder. Ja, dat is wel bijzonder. Ja, je vindt het wel bijzonder. Ja, natuurlijk. Wat zo'n code is, werd als je die beetje... Oh, een bollen, hè? Hè? Net een code, een bollen. En de bollen bedoelde, ja, maar als je zo'n beest hier hanging hebben, nou een beetje die vakkerij mooi maken hebben, dan vind ik dat wel mooi.